Goedemiddag allemaal, van op drupa en we staan hier weliswaar op de Zünd stand. En ik ga me hier eventjes met toch wel de Zünd vertegenwoordiger van België-Nederland even onderhouden over wat ze hier hebben. Ik spreek met Stephan. Stephan. Hi. Goedemiddag. Welkom. Dankjewel, Welkom. dankjewel. Ik zie je lachen. Ja. Dat is belangrijk. Ja. Ja. Het is ook een beurs zoals ze bedoeld zijn, deze beurs. Ja. Het leeft en iedereen laat heel graag zien waar de echte toegevoegde waarde zit. Ja. En dat geeft energie natuurlijk. Ja. Mooi om te horen. Stephan, vertel eens even, iedereen, maar vele mensen uit de sector natuurlijk kennen de naam Zünd, maar zijn misschien niet helemaal op de hoogte van wie dat dan eigenlijk allemaal tot op hun werkvloer brengt. Vertel eens even, hoe zijn jullie eigenlijk bij Zünd gekomen, heel kort, en wat doe jij daar? Nou, wij zijn ooit via mijn broer, die Zünd Benelux ooit als verdeler heeft opgericht, bij Zünd gekomen, dus in contact met het merk. En in de loop der jaren is de familie Jacobs zich meer en meer met Zünd gaan bemoeien. En inmiddels zijn we met een groep van zo'n 40 collega's werkzaam in Eersel vertegenwoordigd. En mogen wij de Benelux exclusief, dat is altijd zo'n raar woord, maar in ieder geval met een soort van voorsprong op andere aanbieders bewerken. En dat gaat heel erg aardig. Dat heb ik gehoord. Ja. En Eersel, handig. Ja. Het ligt natuurlijk niet zo ver van de Belgische grens, richting Lommel als ik me niet vergis. Ja, vlakbij. Dus heel mooi. Maar even terug naar drupa. Hè. Na 8 jaar staan we terug hier. Ik zie hier enorme installaties. Wat hebben jullie meegebracht? Wat is nieuw, laat maar zeggen? Ja, de achterliggende periode heeft natuurlijk soms het vermoeden gewekt dat er weinig gebeurde. Maar je ziet eigenlijk drie grote ontwikkelingen. Je ziet door de effecten van COVID een versnelde automatisering in bijna alle vakgebieden die je hier treft. Maar zeker ook bij ons in de afwerking, het snijden van materialen. Of nog mooier gezegd, het vrijmaken van materialen. Je ziet de robotisering trend. Mensen, goede werknemers, zijn schaars. En die moeten soms vervangen worden. En tegelijkertijd, als die mensen er niet zijn, moet de productie ook nog eens verhoogd worden. De output moet omhoog. Ja, en je ziet softwareontwikkelingen, digitalisering. En die drie elementen die proberen wij hier vandaag voortbedurend op onze rijke historie te tonen. Ja. En dat doen wij met een nieuwe machine waar eigenlijk allerlei techniek, zowel in software, hardware als de digitale kant en de robotiseringszijde aan vertegenwoordigd is. Dat komt allemaal samen in die nieuwe de Q-line noemen wij hem. En het idee wat we hebben is dat we hem presenteren, wetende dat dit een echte productiemachine is. En dan zou je misschien kunnen denken, dat is voor kleinere bedrijven niet interessant. Nee, deze machine niet, zoals een vrachtwagen voor een standaard gezin niet interessant is. Maar de techniek die in deze machine is vertegenwoordigd en de optimalisering die de komende jaren verdiept zal worden, die gaat ook afstralen op onze bestaande machines voor de start-up segmenten bijvoorbeeld, of de middelgrote ondernemingen. De iets wat minder brede formaten dan misschien. Ja. Kleiner en ook flexibeler dan in het verleden. Ja. Werkend soms met hier een centrale robot. We kunnen ook met derde partijen werken. En decentraal met een partner zijn productie. Ja, ik zag er al een paar staan hier, hè, van Universal, van ABB en noem maar op. Dus ja, het is prachtig om te zien. Toch wel een belangrijke vraag ook voor onze kijkers en voor de mensen die misschien ook al Zünd-apparatuur hebben. Dat zijn er wel heel wat. Ik ken er persoonlijk ook heel wat. Hoe kunnen die upgraden? Kunnen die daar ook de voordelen van krijgen zonder de hele configuratie aan te passen? Ja. Je zou kunnen zeggen dat Zünd, ik heb het voordat ik bij Zünd kwam niet eerder meegemaakt, maar er is een basisconfiguratie, een frame. En het frame is zo multifunctioneel in te zetten dat je door al die multifunctionaliteit ook de upgrade mogelijkheden hebt verhoogd. Dus ik geef een voorbeeld. Vroeger sneden we alleen geprint stickermateriaal, folies en dergelijke. Op dit moment wordt er heel veel gefreesd. Ja. En dan komt veel in de packagingwereld ook? Packagingwereld. Je krijgt steeds meer te maken met nieuwe materialen, PVC-vrije materialen. Je krijgt te maken met textielen die niet meer orthodox worden samengesteld, maar die hele andere eigenschappen hebben dan de materialen die we vandaag gebruiken. Ja, en wat al onze klanten kunnen en mogen verwachten is als ze een machine hebben van na 2010, die kunnen wij nog helemaal, zoals de Duitsers heel mooi zeggen, op neueste stand brengen. Die kunnen wij nog helemaal met een soort van refurbishment programma
zo krijgen dat alles wat op de nieuwere machines zit, eigenlijk nog te integreren is op de bestaande machines. Het is mooi om te horen natuurlijk dat men daar niet bij wijze van spreken zomaar alles moet vervangen en helemaal moet opnieuw beginnen. Nee, absoluut niet. Stephan, misschien toch nog even een vraagje. Hoe voel jij eigenlijk onze markt, lokaal noem ik dat dan, België, Nederland, Benelux, zoals ze noemen. Hoe voel jij die markt aan? Hè? Dus iedereen heeft een mond vol van connectiviteit, automatisatie. Maar hoe zie jij het op het terrein? Zijn ze nu eindelijk echt die stap aan het nemen om die automatisatie ook uit te voeren? Ik denk dat de automatisatie een containerbegrip is. Okay. En ik denk dat we elkaar ook heel veel onder druk zetten door soms onnodig daarover na te denken. Terwijl het soms gewoon een praktische oplossing is die al een productieverhoging of een efficiëntieverbetering geeft. Ik zie wel nu dat na een soort van angstigere periode, na de korte revival na COVID, mensen meer bezig zijn met wat de Duitsers heel mooi noemen: ik maak mijn bedrijf toekomstfähig, ik maak mijn bedrijf klaar voor de toekomst. En dat zie ik echt als een trend. Wat ik ook zie is een uitgestelde doorgeeffase van vader naar zoon of naar een andere opvolger. Dat is natuurlijk door de moeilijkere tijd even gestagneerd. En dan komt datzelfde vraagstuk natuurlijk ook weer, want hoe kun je zorgen dat je een bedrijf doorgeeft dat over 5 jaar ook nog rendabel is? En die vraag wordt veel meer gesteld. En om dat te bereiken is automatisering, robotisering, digitalisering zijn middelen. Maar soms helpt herfinanciering ook. Of gewoon harder werken. Het is eigenlijk een efficiëntieoefening, zal ik maar zeggen, die absoluut die helemaal nodig is. Om dan ook weer concurrentieel te zijn tegenover de anderen uiteraard, die misschien wel al stappen gezet hebben. Ja. Dus je moet mee. Je moet mee. Zie je nog een allerlaatste vraagje. Jullie typische klant, in de Benelux, hoe moeten we die inschatten? Dat is bijna een gewetensvraag inmiddels. Dat was tot voor kort het familiebedrijf, het KMO zoals we in België zeggen, het MKB in Nederland. Veel familiebedrijven, vader, moeder, zoon, dochter met een aantal werknemers. Dat is langzaam verworden tot bedrijven die zich doorontwikkeld hebben tot een soort producerende bedrijven. Consolidatie is ook zeker aan de orde. Dat blijft ook. Hè. We hebben in België ook met Dedicated is volgens een heel mooi voorbeeld van een heel actief bedrijf wat hele grote stappen maakt. Je zou kunnen zeggen, binnen de zijn- en grafische klantenkring die we hebben, is nog steeds het familiebedrijf, dicht bij de klant zijn, kijken hoe je maatwerk kunt maken om te komen tot die toekomstige zekerheden. Dat is wat een typische klant van ons vraagt. Een eerlijk product, nauwelijks of nooit een product wat alleen voor het komend jaar werkt. Je moet altijd denken in termen van relatie en toekomst. In de industrie ligt de nadruk iets meer op de total cost of ownership. En daar moeten we ons ook weer aan wennen, want daar moet onze service op aangepast worden en onze zekerheden. Maar dat zijn wel twee verschillende werelden. Wij scheiden dat intern ook. We hebben een groep mensen die in de industrie actief zijn en wij willen het zijn en grafisch heel graag binnen de familie houden. Ja, maar ik hoor het, je bent van alle markten thuis op alle fronten. We proberen het. Ja, allerlaatste vraagje. Ja. We hebben nu natuurlijk horen veel over machines. Maar uiteindelijk de implementatie, misschien heel kort daar nog eens eventjes kort antwoord over. Helpen jullie de mensen ook met de implementatie of het softwareverhaal en ook die connectiviteit dan eigenlijk met hun bestaande systemen te integreren? Ja, je zou kunnen zeggen dat een typisch kenmerk van de Zünd is dat de software een open platform is. Dus dat betekent dat die connectiviteit gegeven is. We zien natuurlijk nieuwe variaties, nieuwe wensen. Een heel belangrijke ontwikkeling is metadata. Men wil heel graag informatie aan het afgewerkte materiaal toevoegen die pas helemaal aan het einde van de productie beschikbaar komt. Dat betekent dat je een hele hoge mate van verbindend bezig moet zijn tussen de leverancier van je printer, de leverancier van je robot en in een extreem geval zelfs die machine alleen maar plaatst als onderdeel van een productielijn. En dat betekent dat wij hebben, omdat we dat wel aan hebben zien komen, van de 40 mensen die we in Eersel hebben, hebben wij 20 mensen buiten in de engineering lopen. En wij kunnen een klant alleen goed bedienen als we bij de installatie, de training, korte service, uptime garanties, kortom het palet zoals het gewenst wordt door de klant en zoals het zinvol is voor de klant. En een klant moet bij ons ook nooit, en die statement durf ik wel te maken, als je een Zünd hebt die je niet rendabel in de markt hebt, dan verkoop het maar terug aan mij.
Nee, Want het kan niet zijn dat dat gebeurt. Dat is echt een principe van ons als bedrijf. Dat is een mooie om te eindigen. Stefan, ja, we zijn weer helemaal bijgepraat. Hartelijk dank. Was me genoegen. En veel succes hier op de beurs. Dankjewel. Fijne beurs nog. Tot ziens. Oké, tot Hoi. ziens.